Zondag vond de 5e singelloop plaats. Er kon worden gewandeld en gerend op verschillende afstanden. Tijdens de jubileumeditie werd er aandacht geschonken aan het eerste lustrum. Ja, we hebben het wel extra feestelijk aangekleed. We hebben een extra jubileumshirt. Dus dat is wel bijzonder al voor dit evenement voor het 5e jaar. Ook dit jaar waren er weer veel verschillende wedstrijden voor veel doelgroepen georganiseerd. Ja, de X-loop is een speciale loop voor mensen met een beperking die we proberen wat prikkelarm te begeleiden. Dus die hebben een aparte ontvangstruimte, die hebben een aparte ruimte waarin ook de prijsuitreiking is, zodat zij de ruimte krijgen om lekker te kunnen rennen, toch mee te kunnen doen aan een evenement wat natuurlijk altijd gezond is, omdat lopen voor iedereen lekker is. En op die manier proberen wij ook de doelgroep zo breed mogelijk te maken. We hebben de Bambino Run, die is gericht op de allerkleinste. We hebben Junior Run, onderverdeeld in 2 runs qua afstand. En we hebben inderdaad de Rijland, 13, 15 jaar, die gewoon lekker kunnen meerennen voor een punt gym op school. Dus dat is heel leuk. Nou, we hebben geprobeerd natuurlijk te stimuleren ook. Bewegen is gezond, hè? Dus proberen zoveel mogelijk leerlingen te mobiliseren en te ervaren dat rennen ook heel leuk kan zijn. Ja, sommige kinderen hebben net een extra motivatie nodig om mee te doen. En als beloning krijgen ze dan 1 punt extra voor ons vak. Voor het rennen. 3, 2, 1. Een heel aantal opgaves kwam mede door deze beloning van het Rijland College. Ook Michiel en Wout waren vroeg uit de veren voor de loop. We hebben met Rijland meegedaan. Lopen hebben wij 2,2 kilometer gerend. En ja. En het is zondagmorgen, moet je dan niet in bed liggen? Nee, niet per se. Rennen is altijd beter. En dan heb je 2,2 kilometer gerend, hè? En moet je daarvoor oefenen? Valt eigenlijk wel mee. Het was veel korter dan dat ik had gedacht. Op zich. En is dit de eerste keer dat jij mee hebt gedaan? Ja, ik heb vorig jaar wel een keer mee gewandeld, maar 20 kilometer, maar nu de eerste keer gerend. Uiteindelijk deden ruim 1800 deelnemers mee aan de singelloop. Het hoogste aantal van de eerste 5 edities. Dames en heren, maak even een paar mooie foto's en filmpjes van deze kanjers. De winnaars in de categorie 1,7 kilometer 19 jaar jongens en meisjes. 15 tot een spin rechts. De winnaar van de 5 kilometer meteen gevolgd. De nummer 2